Mooi, puntjes zetten. Goed. Appeltje. Die achteraan, Nina. Dit is maar niet zo keer die plaats. Want er staat iemand vlak behind. Dat moet in die triangel. Niet in het eerste triangeltje. Hier. Ja, dat is. Zo. Kan je er niet te kort bij Jolientje staan. Zo. Anneke, ga je hier op die lijn staan. Zeg eens waar nu. Anna, je moet daar dan. Anna, gaat op. Ah, ja, ja. En dan hier, daar groepen. Zo. En nederig. Ja. Goed. Ja. Je liet de kaart eruit. Dat zie je. Kijk, Lina, nu kan ik u zo mooi zien drukken. Niet achter Ambertje gaan staan, hè? Ik ga dat hier nemen als een dans beginnen. Eerste vraag. Welk puntje moet je beginnen richten? Ja. Oh, nee, wie? Toe. Ja. Nee, de handen zijn groot. Oh, nee, wie? Toe. En wip. En uitlaat. Nu gaan we met een heel hoog wip. Als je hoog wip, dan gaat je hoofd. Kijk de hoofd, kijk die hoofd. Daar doen ze het voor, hè? Ja, ja. Hoe hoger dat je wip, hoe mooier dat je hoofd. Ik geef het hartstikke. Nou, die heb ik nog Hou de vraag op het puntje. Staan. Een wisselen, dat is weer Dat is al gedaan. Armpjes open. En dan gaan we. Wip, piep, naar de rand. Eenmaal huppelen en zet puntje en dan een puntje, zet en punt. Wip, piep, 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 wip, piep, piep, piep. Huppelen en zet mooi puntje. Huppelen en zet mooi puntje. En wie kwam er toen? Op de punt. Ja, zo. Is onze punt? Dat is het. Nu komt er van de andere kant van het bord. En dan gaan we weer terug. En Puck vraagt, hebben jullie mijn paard een paard geploegd gezien? En dan zullen nee. Wij gaan het aan de tulpjes vragen en dan komen de tulpjes aan. En dan zijn ze af. Hebben jullie de paard geploegd gezien? En zij gaan ook rondkijken waar is een paard geploegd. En één tulpje wist nog en twee, daar is onze paard geploegd. En dan gaat ze door. Dit is dat je niet meer bloemen. Als ze de bloemen op, andere bloemen op. En die moet je twee lijntjes maken. 1, 2, 3. Ja. Vlucht en maak je mooi dat lijntje helemaal recht. Nog achteruit. Ja. Dat is ja, op de iets. Ja. Zet de bloemen de voetjes heel mooi naar het zicht. Nog, voetjes mooi. Daarvoor daar. Links zo. Handjes geven. En dan strijken. Hop, hop. Daar is ze.
Juffrouw Marlies, ik ga een stukje met die Ja, maar die toonjes zullen- met elkaar.